Een oud pikje, maar heel mooi wat op. 1, 2, 3. Mis, hè? Slag gewoon. Aan het eind van de avond is niemand meer nuchter. Daar komt het op neer. Ik denk het, nee, we zijn altijd keurig op tiert. Emiel. Ik. Maar Rick heeft er wel een handje van om last minute aan te komen kakken. Emiel. Emiel. Ik. Kijk, Jeroen Seinstra was vroeger wel die stond achter de bar en zo. Dus ja, die kon daar wel wat van. Jeroen. Jeroen. Ik wie dat vroeger. Maar sinds Jeroen bij de band is, had ik geen schijn van kans meer. Nou, ik heb er net zo vol nog niet. Emiel. Emiel. Zo, ik jaar eigenlijk alleen maar mezelf. Gratis bier. Meestal net de volle soepen is heel slecht voor de gezondheid. Dankjewel. 12 seconds later. Maakt het niet uit. Als er maar alcohol in zit, dan is het goed.